Maar eerst de Maas, of beter gezegd de Maasoever. In Noord-Limburg is te zien dat de rivier zelf een steentje kan bijdragen aan natuurontwikkeling. Maar dan moet Moeder Maas wel een beetje de ruimte krijgen. Zo, een veilige oversteek gemaakt over de Maas. Een Maas die op vele plekken wordt beteugeld, maar op andere plaatsen ook weer wat ruimte krijgt. Zoals hier bij de Barbarasweert in Arcen. Nou, het veer overgestoken van Lottum naar Lom. Daar ligt Arcen, daar ligt Lom en we staan. Waarom staan we hier? Iedereen weet dat de Maas Limburg gevormd heeft. En ik kan op deze plek bij de Barbarasweert heel mooi laten zien hoe die zandmaas, als je de oevers anders beheert, dat je een heel ander type landschap krijgt. En dat is op deze plek perfect te zien. Let op, het is glad. Ja, en dat ruikt een beetje. Ja, daar lopen koeien neer. En juist door die stenen zien we het verschil tussen de erosiekant en waar het niet gebeurt. Ja, en eigenlijk illustreert dat heel goed hoe de mens met de Maas omgaat. Vanwege de scheepvaart is de Maas sinds eigenlijk pas iets minder dan een eeuw gestuwd. Tot die tijd fluctueerde de Maasstand veel meer en had ze een veel natuurlijkere ingreep op het landschap. Vanaf de jaren 70 heeft de Rijkswaterstaat zelfs stenen er langs gelegd om maar geen erosie op die oevers te hebben. En daarmee is de Maas eigenlijk een hele saaie rivier geworden. Maar het is verbeterd en dat zie je een eindje verderop. Daar mag de Maas weer haar eigen gang gaan. En je ziet meteen dat de natuur die plek inpakt. En dit heeft de Maas in een paar jaar gedaan, Edmond. Ja, de Rijkswaterstaat is op heel veel plekken die stenen aan het weghalen en dan gaat de golfslag komen. Het seizoen natuurlijk, in de winter, zomer, waterstanden. En die kalven eigenlijk die hele oever kalven die af. Maar ze zetten ook materiaal neer, hè? Dus zand en klein grind, dat wordt weer neergezet. Dus het brengt een enorme variatie op hele korte afstand met zich mee. En dat is een basis voor natuurontwikkeling. Je ziet alleen al, en namen zijn nooit belangrijk, zeg ik altijd, kijk maar alleen naar de bladvormen, ook al weet je niks, dat herken je wel. Dan zie je al aan de bladvormen hoeveel verschillende soorten hier staan. Gewoon al aan de bladvormen. En dat beginnen ook al de eerste struiken te komen. Hier, irissen. Dus je ziet variatie en die is helemaal te danken aan deze verschillende bodemvormen die hier liggen. En dat is heel wat anders dan een rij kiezels langs de Maas. Ja, gewoon een paar keien weghalen en dan krijg je... En je krijgt dit terug. Geeft de natuur, de Maas, haar kans terug en ze gaat het landschap weer beeld houden. En dat heeft ze al miljoenen jaren gedaan. En daar hebben we het hele Limburgse landschap aan te danken. Maar dit zand is dus verdwenen in de Maas. Slipt de Maas niet dicht dan? Ik kan je dat laten zien met een tekeningetje. Wat Rijkswaterstaat heeft gedaan, is de Maas dieper gebaggerd. En dat betekent dat die zeg maar zo ongeveer is. Wat er nu gebeurt als deze oevers eroderen, is dat het Maasdal breder wordt. En wat daar afspoelt, komt op die bodem te liggen. En hier is het ook weer breder. Dus hier is het die natuurontwikkeling. Dit stukje is minder diep, maar het is nog steeds diep genoeg voor de scheepvaart. En zo zijn alle belangen gediend en hebben we een veel mooier landschap. De Maas heeft in honderdduizenden jaren op allerlei plekken gestroomd. En dat proces wat je hier met dat afkalven in het klein ziet, in de loop van die honderdduizenden jaren heeft de Maas iedere keer een nieuwe plek gezocht om te stromen. In die honderdduizenden jaren heeft ze dus dat hele landschap als een basis eigenlijk gevormd. En wat ik wil laten zien is hoe natuurontwikkeling, als je de Maas de kans geeft aan deze kant te laten zien. En ik ga je meenemen naar zo'n honderdduizenden jaren oude stroom van de Maas en wat de natuur daar gemaakt heeft. Straks bezoeken we een gedeelte dat al veel verder ontwikkeld is. Met planten, struiken, bomen, veel gras en levende grasmaaiers.